12 december 2012. Op het eerste gezicht een gewone dag. Maar toch de bijzondere getallencombinatie 12, 12, 12 is een unieke dag. De feestelijkheden beginnen van de morgen op betiid op het Schoolplein in Sewoud. Dat de squallenvrouwen Jess en Tim huldigen worden omdat ze beiden joert 12 jaar worden. Ja, het is echt heel bijzonder. Ja? Ja. Maar er is nou 12 jaar. Ja. En hoe is dat vieren joert? Ja, ik word heel erg volle feest vieren. Ja. En Tim? 12 jaar, wat betekent dat voor jou? Nou, heel veel bijzonders, want het is vandaag wel 12, 12, 12, dus... Mireille, mem van Tim, had je de 12 jaar Lino bij stilstaan dat het joert deze dag wezen zou? Niet dat het zo bijzonder zou zijn met al het feest, maar wel dat het 12, 12, 12 dat hij 12 jaar zou worden. Dat Tim doe binnen waar hij toen al de tocht van hoe 12 jaar tot een grutfeest. Ja, heb ik toen al bedacht. Wiels Jess en Tim taart krijgen omdat ze joert 12 jaar oud binnen, willen joert ek poppen binnen. Ze waren Tjetje en Frank Stoelwinder in Belsum, de grutske ouders van de Lietse Marijn. Ja, dat klopt. Hij is vannacht de 12 minuten trein geboren, dus het is echt van 12 december. En hij het weer erbij? Ja, ik was erbij, ja, vanaf het begin. En het was allemaal met de 12 de maand te maken. 12 minuten over 12 braken de vliezen, dus daar begon het al mee. En dan komt het om 12 over 3 kind ter wereld. Ja, dan ga je toch denken, hé, wat is er met die 12-12 aan de hand? Dus dat was heel bijzonder. Ja, is het een bijzondere jonge worden? Ja, absoluut. En natuurlijk, het bandje is altijd heel bijzonder, dus inderdaad, dan maakt het nog bijzonderder. 12, 12, 12. Het blijft een bijzondere dag. Ik van numeroloog en medium Klaske Goedhart uit Noordburgum. Onder hand van complexe berekenings zocht zij joert als een extra positieve dag. Maar vooral ook even een paar minuten stil te staan om te vrezen voor harmonie op deze aarde en voor diezelfs ook te vrezen voor positiviteit. En dat komt dan mooi uit van Peter van der Velde en Monique Berkenpas uit Buitenpost. Na een relatie van 12 jaar met een soortje in slag, kiezen zij juist deze speciale dag om bij elkaar te trouwen. Als je dan zo vol om mij maken hast, en hast bandjes verlen, hast de mem verlen, dan wordt het eindelijk ook wel eens verder. 12 december 2012 is voor Peter van der Velde en Monique Berkenpas een nijbegin. Ik heet nog net meer Monique Berkenpas, ik heet nog Monique van der Velde. Volle loop. Dank je wel.